하이에이하아지 Inmiddels is deze marathon uitgegroeid tot het grootste sportevenement van Spijkenisse. Waar maar liefst 1300 voorinschrijvingen. Er gaan er ongetwijfeld nog een aantal bij komen. Dus dat is een prachtig aantal wat hier zo meteen van start zal gaan. Bijzonder leuk voor de mensen van de organisatie ook, want die hebben natuurlijk weer ongelooflijk hun best gedaan om dit evenement goed te organiseren. En dan is er natuurlijk geen grotere beloning dan een groot aantal deelnemers. En die zijn er vandaag hier in Spijkenisse. Het zonnetje schijnt, laten we hopen dat hij het een beetje volhoudt. Goed, er staat wat wind. Maar ja, het is december, ja, wat wil je, dat kan gebeuren, maar dat mag de pret niet leren. Zometeen om 11 uur gaat Martijn Hamerslag
wethouder hier in Spijkenis in de gemeente Nissewaard. Die gaat het startschot geven voor de marathon. Een kwartiertje later gaan we starten met de halve marathon. En een half uurtje later de start van de 5 en de 10 kilometer. Finishen we allemaal hier bij het finishdoek in de tent, bij het finishdoek van de Rabobank. Om te beginnen lopen we allemaal anderhalve ronde op de baan. Daarna gaan we de baan af en volgt u gewoon de aanwijzingen van de parcourswachter. Huis, Bosinkhof, Hydraulix, Rabobank, Voorneputten, Rozenburg, Bakkerbouw, Bouwman Sportprijzen, Martinique Verhuur, Van Hamburg Cleaning, ICT Delta Terminals, Rotterdam Short Sea Terminals, Forex, Mos Grondwatertechniek, Albert Heijn Spijkenissen, Shell Pernis, Hutsman Holland, Clip en Van Wijk Makelaars, Deltaport Donatiefonds, Humo Spijkenissen, Visio Fit De Brug, Grado Graveren Techniek, Bootstichting De Zes Kernen. Dat zijn de sponsors van vandaag en daarvoor hartelijk dank natuurlijk. Er zijn er een aantal die hier vandaag voor de tiende keer ook meelopen. Die hebben dus alle edities deelgenomen aan deze marathon. Dat zijn bij de dames Karin van Es. En bij de mannen zijn dat Edwin van Straten, Bono Oudijk en Bert van der Wacht. Die gaan hier dus voor de tiende keer deze marathon van Spijkenisse lopen. 11 uur dus de start van de marathon. Een kwartier later de start van de halve marathon. En om 11:30 starten we met de 5 en de 10 kilometer. Zometeen als eerste de start dus van de marathon. Houdt u de baan dan helemaal vrij, want ze gaan dus anderhalve ronde hier op de baan lopen. Startnummers aan de voorkant, mensen, startnummers aan de voorkant op de borst. Dat maakt het makkelijker voor de juryleden en voor de mensen onderweg. Vandaag bent u in ieder geval getuige van het grootste sportevenement, de marathon. Met ruim 1500 deelnemers die hier vanmorgen vertrokken zijn. Ja, ik heb het nog allemaal goed gemaakt. Ja, dat is goed hoor. Laatste metertjes mensen, jullie hebben er allemaal die 10 kilometer op zitten. Dat is Maar dat is een marathon. Wat daarvoor lopen we nog gewoon heel erg rustig.
van 10 kilometer. We denken van zo, die heb ik ook weer binnen. We hebben het gedaan. We zijn er al met 100. We hebben het heerlijk. Als het goed is geweest, nummer 2. Dat zou best kunnen aan de overhand.